Wat verwacht je van Joen? Ik verwacht dat we met z'n allen als dorp zijn de gevoelens delen kennen. En verder eigenlijk net. Een stukje gerust te worden. Om toch wat meer antwoorden op vragen te krijgen. Ja, een stukje het medeleven voor elke betrokkenen. En nou net één uitzonderd, want het gaat dus alle jaren om. Wat vond je van de bijeenkomst? Fantastisch. Ja, echt heel fijn. Ja. Echt heel fijn om met elkaar zo daar te zijn en allemaal dezelfde smart te voelen. En ook fijn voor de familie Vaatstra, maar voor ons in het dorp is het heel zwaar dat het zo'n geliefde buur is. Het is mijn buurman en het is heel zwaar, ja. Johien dat net tocht? Hè? U had dat niet gedacht? Nee, nooit. Nee, nooit. Nee, bedankt. Weer een heel volle meisken. Op rug te vragen, maar toch ingetogen. En waren er een soort vragen gesteld? Ja. En wat waren er vooral vragen? Nou, ik ken ze nog net. Ik ben er te ontroerd. Ik kan het al je net vertellen. Nee, het is een trieste zaak. Zij is het wel. Ja. Want kon jou deze familie? Helemaal net. Nee, wij hier ik maar 2 hier. Maar wat een saamhorigheid als het ware. Geweldig. Het is zo mooi om te constateren dat je een hechtheid uit deze gemeenschap van het woord spreekt. Saamhorigheid. Gevoel van wij willen natuurlijk net één in de steek laten. Wij willen net één in een sociaal isolement brengen. Wij willen ook warmte uitstralen naar de familie van de vertochten. En we willen ook meedenken over oplossingen. Nou, ik moet eerlijk zeggen, dat doet je als burgemeester van Kalmeloon een heel soort goed dat er zo'n gemeenschap is. Beter kind en wens je, het is ook zelfs zo dat de vragen ik weer van hoe zit het met het gezin, is die ik nog eer van plan om waarom te komen. Nou, daarop heb ik antwoorden, dat is op dit moment helemaal net in discussie onder water, integendeel. Maar dat bepaalt ook het gezin zelf in relatie met de familie. Maar ik vond de vraag op zich, die was zo stelt, dat daar spruts uit dat eigenlijk welkom en de warmte ook naar het gezin toe.